Deze rode lichten op windturbines gaan over een tijdje uit als het donker is. Limburgse windparken hebben een overeenkomst gesloten met de Duitse fabrikant Dark Sky voor de installatie van een nieuw systeem. Daarmee wordt de rode obstakelverlichting voortaan alleen ingeschakeld als er daadwerkelijk luchtverkeer in de buurt is. Ja, recentelijk nu hebben we dan een downtijd van, laten we zeggen, 5%, 4%. Dus 96% van de tijd, moet ik zeggen, is de verlichting eigenlijk uit. En dat is een heel goed resultaat. De betrokken windparken zijn Egelse Heide, Ospeldijk, Heibloem en Kokenpan in Neer. In totaal worden 14 windturbines uitgerust met het nieuwe systeem. Vanwege de luchtvaartveiligheid brandt de rode obstakelverlichting op windturbines continu in de nacht. Omwonenden kunnen hier overlast van ervaren en die moet met het nieuwe systeem worden verminderd. Let's say it's not necessary that the wind farm is blinking the whole night. So that's crazy. Why? There's no airplane, there's nothing. So why the hell is this all the time blinking? And you can imagine if you live nearby a wind farm or a turbine, not everyone find it so nice that you have this kind of discotheque in the sky. Kijk, zeg, als je windmolens hebt, je kunt ze hinderlijk vinden omdat je de molen ziet. Nou, dat kun je niet veranderen. Je hebt geluid, dat is een bepaalde periode en dat is echt verstorend. Slagschaduw, dat is nog veel erger, daar hebben we ook nog techniek voor. En je hebt dan inderdaad de lampen die in het donker, in de rustperiodes, vaak voor de mensen juist, duidelijk zichtbaar zijn. Dus en als die lampen niet branden, dan vallen de molens minder op. And that's really important for the people which are living around that. And it's also important for, let's say, the environment. So what happens with the animals, what happens with the circumstances around that. So I think we are doing a good job with that. Het zogeheten Aircraft Detection Lightning System is zo'n 1,5 jaar lang uitvoerig getest, onder meer bij de windparken Egelse Heide en Ospeldijk. De coöperaties hebben bewust gekozen voor een gezamenlijke aanpak. Door samen op te trekken wordt het effect voor de omgeving maximaal vergroot. Wij hebben dit zonder subsidies gedaan. Wij als windparken, Egelse Heide, Kokenpan, Zuidenwind, WML, wij bekostigen dit zelf. En dat heeft gewoon ermee te maken dat we dit een verplichting vinden naar de omgeving, naar de bevolking toe. En dan houden we liever onze eigen broek op. Daar doen we het voor. Hè? Ik bedoel, uiteindelijk is het zo dat bij de wetgeving was het nog niet verplicht of wat dan ook. Er waren mogelijkheden voor wat subsidie. En hebben we allemaal niet op gewacht. Hebben gezegd, kom doorpakken. Wat we kunnen lossen, wat we kunnen verbeteren voor de omgeving, dat willen we ook doen. Binnenkort start de installatie van het nieuwe systeem, dat in Duitsland al langer actief is. Het doel is om alle systemen voor het einde van dit jaar volledig operationeel te hebben. Wij hebben in totaal maar 31 turbines in heel Limburg. Nou, als je er dan 14 aan dit systeem kan aansluiten, dan heb je de helft van alle turbines in Limburg heb je te pakken. Ja, dat is natuurlijk wel een mooi resultaat. In the Netherlands, it's a little bit more liberal, let's say. So you can decide by yourself if you take this kind of technology. It's not mandatory, but you see this cooperation is here very, very, let's say, progressive in that case. That they are using this kind of systems, and for sure, it is kind of automatism.